wij binnen hier natuurlijk aan het wetter in de Gediek. En de turfroute, daar staat de Gediek er bekend om. En dan hebben wij nog zo'n geweldige sportieve club in Gediek die het betocht heeft van nou, dat gaan wij hier eens even, deze week eens even zwemmend aflezen. En daar vonden wij natuurlijk een hartstikke leuk idee. Dus zwemclub Isis, van harte welkom dat je hem hier binnen. Waar bist u? Ik ben Jan van Rennes van Zwemclub Isis. En wij als doel hebben wij dat we de turfroute gaan zwemmen. Nou, wat een geweldig idee. En gaan dat helemaal redden? Helemaal een rondje om staan en appeltje en zo? Ik hoop het al. Dus, we doen het best natuurlijk. Maar het is natuurlijk een heel lijn. En we zwemmen in estafettevorm. Dus dat valt het eigenlijk nog een beetje daar. Oké. Heb je hem genoeg brandstof mee van onderwijs? Ik hoop het al, ja. We zijn op weer onderwijs. Dus ik hoop wel dat we kunnen gaan. Dus, Oké, nou maar eens even bellen. Nou, ik zou zeggen van spring er gauw in. Ja, goed. Nou, we hebben nog wel contact onderwijs. Dus dan juist wel even waar we zitten en hoe we wat. Ja. Best, dankjewel. Nou, ik hoop dat we zaterdag weer uit het wettervisje leven wel. We zullen eens even zien hoe dat gaat. Daar gaan ze. Ja, daar gaan ze al. Zeg eens even. Goed ze beginnen. Eén voor één. Ze batsen samen in het koude water. Is het geweldig? Het is een aardigheid. Ze jouwen er niks om. Doe maar jongens, al hier erin. Huppakee. En daar gaat de laatste. En de horen erin. Ja jongens, al hier tegelijk. Huppakee. En springen maar in. Ja. En de jongens, hey, ontzettend. Applaus voor Isis. Wij zitten hier Joert, bij de benches van de Vlambouw. In Achterwerk in de kast hebben Joert. En daar zitten fjouwerkleer voor hun praatje te houden. En ik zou zeggen, jongens, kom maar eens even naar die kast. Doe je hem gedienst hier en vertel je hem ding. Hoi, ik ben Jasper en ik doe het over kaatsen. Omdat ik dat heel leuk vind. En ik zit er zelf ook op. In Gorredijk natuurlijk. En wij trainen woensdagavond van 7 tot 8. En dan beginnen we met de warming-up. Daarna gaan we balletje hoog houden. En dat doen we met deze bal. Het is een soort van tennisbal, maar dan heel erg klein. En daarna gaan we meestal een paar spelletjes doen. En daarna doen we een eindspel. En dan moeten we opslaan. En dan wie als eerst bij de ene kant is, die stopt. Nou, dit was ik. Doei! Hoi, ik ben Brian. Ik ben 11 jaar en ik zit op basketbal in Drachten. En voordat ik daar kwam speelden ze heel slecht. En nu zit ik erop en ze spelen nog veel slechter. Hoi, ik ben Geke en dit is Kitty. Kitty die is geboren op een boerderij en houdt heel veel van Kipling van het neusje van de zalm. Ze houdt heel veel van trucjes, kan ook het heel goed en ze speelt heel graag. Dit was ik. Hallo, ik ben Jesse Nieuwland en ik ben 10 jaar en ik ben afgelopen donderdag bij mijn vader in Ermelo op de kazerne geweest. En ik heb hier een paar kogels, dit zijn losse vlodders. En die hebben we allemaal gevonden toen ze een hindernisbaan afliepen met de geweren en zo. En er waren heel veel onderdelen. Ze waren ook wel heel moeilijk. Nou, niet zo moeilijk, maar heel moeilijk. Ik ben hier op bezoek bij Jelle Hofstra en die heeft een hele spannende en enge hobby. Ik zal even zien wat hij dus is. Goeiedag. Ja, goeie. Maar wat is dit? Draai die eerst maar om, je zal de volgende tijd er net in gaan.
Meneer Hofstra, maak ik er zo wel in? Ja, dit ligt erop. Kom er maar in. Je hebt een hele bijzondere hobby. Vertel daar eens wat over. Ja, ik heb een bijzondere hobby. Ik ga namelijk van reptielen en amfibieën. En die ben er eigenlijk net zo vol. Ja, en waarom ik me wel eens vragen, ja, ik weet het net. Maar als jonkies zijn, dus zit ik altijd al bij de sletten, salamanders vangen, boezen vol kikkers en dat had eigenlijk altijd zo best. Misschien zit het in de gang, want ik had een neef die doet exact hetzelfde en ik ga een onkel zeggen die hoort thuis grote wurfslang. En wat is er nou zo leuk aan? Ja, wat is er zo leuk aan het? Het vertedert mij, ik vind dat prachtig, vooral een poorthooi die in de etenshow, dat is grandioos. Maar vooral schildpadden, die boeien mij enorm. Net vierde dat ze meer dan 200 miljoen jaar eigenlijk ontstaan binnen en dat ze er nog exact zo uitjogen. En je hebt iets met een krokodil. Ja, ik heb 2-3 jaar lang een krokodil gehad. Wie denkt dat je de enige in Friesland hier. En die kocht hem als een beestje van 22 centimeter, wie trekkenhagen is. En hij weer erop voor de been geboren waren. En ja, dat was prachtig. Had wel mijn squaal best. En echt iets bijzonders. Dat had er op een goede dag eigenlijk de kop wat scheef hier. Hij woonde net met eten. En uiteindelijk in de deurgang. Ik ben er nog met dokter, er is sectie geweest, maar dit in feite niks in de bus kwam. Ik denk dat er een attack had. Hoe groot is die eigenlijk worden? Ja, ik denk van 1,20 meter of zo. Heb je nooit angst gehad met je been? En, Nee, ik heb mijn vrouw wel eens achter mij zitten. Wie krijgt verhoezen van de jouwer en naar het gedik en die kan los op een slierkamer, want daar bakken we hier net kleren. Oké. Ja, de vrouw, wat die kamer moest, weet ik net, maar ze er doorhiepen en daar lag met de bek hiepen en hij de vrouw achterna en je betrapt ik altijd remmen door gehouden. En waar is hij nou? Helaas, hij lijkt nog in de vriezer. Ik weet eigenlijk net wat er mee dwaan wil. Maar ze zou net de grond in worden, daar heb ik al lang voor gehad. Misschien prepareer ik hem wel. Nou, bedankt voor dit interessante verhaal. Ja, graag gedaan. En nog heel veel succes bij de week. Dank u wel. Nou, ik heb hier de heer Sjouke Brouwer in de kapperstoel. Oftewel Pake Brouwer, maar ik was het denk ik. En ja, Pake Brouwer is in principe een begripje wat betreft de karbal in een gedik. Annette? Nou, begrip, maar ik ben wel een liefhebber. Je bent wel een liefhebber, ja. Je hebben al wat kleinkinderen die in de karbal zitten, nou? Ja, ik heb 6 kleinkinderen en er is 1 voetballer bij en 5 karballers. Ja, dat is al wat, ja, nou? Ja. En waar komen die geen wij? Van wie hebben ze dat er zo vallen binnen? Van mijn kant zijn we zoals van Arna en mijn vrouw, dat wie een hele goede karbalster. Ja. En van de kantjes van de Zwarte zeg ik maar, dat wie Pake Zwart een hele goede karballer, want die spelen vroeger spelen die in WK. En nou ja, Leense Koopman, Siem Popma, onder de Haan en Jen Leeuw, dat wie de man. De man, inderdaad, ja. En je hebt zelf weer karballen? Ik heb zelf weer karballen, maar als er hier niet voelen, dan kwam ik aan de beurt. Oh ja, dan mocht jou in beeld verschijnen. Nou ja, maar dat is ook belangrijk, no? Dat gebeurt. Ja, natuurlijk. Ja, nou, en ik jijde ik dat joh, hier de kleinkinderen die zitten in Boeteland, die schijnen wel heel goed te kennen, karballen. Ja, die ben uitgekozen van Jong Oranje, Sita. Oh. Sita Bijkers, zeg maar, en Erwin Zwart. En die ben nu mij op trainingsstage in Hongkong en Thailand. Ja, dan kan ik me of dat heel... Taipei, weet ik het precies hoe dit heet, maar... dan kan ik me heel goed voorstellen dat je alle machtig trots op hem bent. Hè? Puur trots. Ja, dat mag ik best wel. Dat is ook heel belangrijk. Ja. Nou, ik vond het hartstikke mooi dat je op een stoel hier hoort. Ja. Hè? En dat ik maar jou... Ik woon al in zitten. Ik vind het hartstikke mooi dat die jongens al hier bij de club zijn. Ondanks de aanbiedingen die er van Horenclub staan. Ja, van de LDODK. Dat ze daar blauw om zijn. Ja. Hè? Lekker bij hun eigen thuis. Ja. Ja, nou, dank u wel. Ik schijn de grootste praatjemaker te worden, maar er ben je natuurlijk nog grotere praatjemakers. Dat binnen de band van de christelijke squallen van de Gedieke Libreien. Ik zou zeggen, stel je me even voor. Wie heb ik hier naast me zitten? Wie bent je? Juka. Oké, en wie bent je? Alice. Oké, en wie bent je? Thomas. Oké, wat goed. Nou, ik ga je even een vraagje stellen over een onderwerp, over een paar dingetjes en dat nemen we bikkels. En dan moet je me eigenlijk even vertellen wat bikkels binnen.
En bikkels die komen direct even tevoorschijn. Die laten we even zien. Maar stel je hem nou eens even wat voor bij bikkels. Hoe zorgen bikkels eruit bijvoorbeeld? Allemaal bobbeltjes. Bobbeltjes, oké. Ik weet het niet. Kun je er wat bij voorstellen? Ik weet het ook niet. Nee. Had het ik een vorm of zo? Rondjes of fjouwerkantjes? Ik denk dat het kan rollen. Oké, en wat denk je? Als het cirkeltjes zijn. Ja, zo. En wat voor vorm had het volgens mij? Ik denk het ook wel als het kan rollen. Oké, en zou ik iets met sterke tomaatje hebben? Ik denk het net. Oké, en wat denk je? Had het iets met sterk tomaatje? Ik denk het wel. Ja, zo. Oké, en dan? Ik denk het ook wel. Oké. En, maar hoe volle ben het? Is het in je, denk je, of bent het meer? Ik denk dat het meer ben. Hoe volle? Ik denk als het 2 binnen. Oké, en wat denk je? Heel pruttig binnen. Hulp protten, oké. Zullen we eens even vragen wat het is? Bikkels? Ja. Nou, we vragen mevrouw van het museum van Gediek, Jelma. Ja. Nou, ik zou zeggen, let het even zien. Ik ben benieuwd. Bikkels, dat zijn botjes van een schaap of van een geit. Moet je maar kijken. De hakjes van een schaap of van een geit. En dat is heel oud. Al heel lang spelen kindertjes de spelletjes mee. Dan gooien ze op. Kijk zo. En dan spreek je bijvoorbeeld af van alle bikkels die met dit stukje zo liggen. Die zijn goed. Nou, zullen we het even doen? Zullen we even kijken? Nou, welke zijn goed? Nee, ik zie niemand, ik zie geen een met dat gaatje. Nog niet. Dat is 1 keer gegooid. Hé, die. Nog 2 keer gegooid. Nog een keertje. Die. 3 keer gegooid. Nou moet die, hè. Ja, hartstikke goed. Ja. Nou, zo weer het speeltje. Hartstikke mooi. Nou, dit weer het speeltje van vroeger. Nou, we doen gelukkig voor de Sint-Wurg oorspeltjes. Maar dit weer de praatjemakers van de Libraaien. Hoi. We zijn hier op de burgemeester Harmsenschool op Gediek. En wij zullen eens even zien hoe die pubers hier op eigen initiatief een indrukwekkend filmpje maken had. Kom maar mee. Ik sta hier nu naast Johannes de Boer van de BHS. En hoe is dat eigen initiatief zou ontstaan? Nou, ik kan je ook zelf vertellen, op uw school met de band natuurlijk een vakken leren, hun diploma's halen. Maar wat lieke wichtig is, vinden wij dit op deze school, dat band die ben gelijkwaardig eigenlijk. Dus pesten past eigenlijk net op deze school. Daar kun je wat over vertellen, maar je kan niks zeggen. Maar als je hem nou eens een film komt pesten en laten zien wat er zo verschrikkelijk verkeerd aan is. Wij hebben band die opdracht, jong, die ben aan het filmen gaan en wij willen het graag om je zien laten. Wat is hier aan de hand? Wat gebeurt hier alweer? Sorry, hè, maar wat doe je hier? Telefoon. Ik moest een telefoon opzoeken. Je moet een telefoon... Oh, echt weer? Wat? Ach, dat is... Maar dat... In gesprek. Je bent nog aan bellen onder water. Maar dat is mijn telefoon. Nou, je snapt... Ja, ik ben hem kwijt.
Nou, hier snap ik helemaal niks van. Nou ben ik... En van mij heb ik nog een voicemail bericht mist. Ja, en dat is weer van Isis. Ze zwemmen al de turfroute en die zal morgen ergens aankomen. Nou ja, gaat ik mij maar eens even jaren als zij nog wat insprutsen heeft. Dat is even jaren. Gerben of Ingrid, Marjan van de zwemclub Isis. We binnen nu gewoon kwijtrekken. Ja, die hier kramp en daar hebben we dan niks bij hulpen. Maar we gaan terug. En het is een barentocht. En ik hoop morgen weer in de gediek te werken. Nou, hoi hè. Nou, wij hopen ze ik morgen in de gediek weer naar binnen te halen. Wat ziet het er hier gezellig uit, hè, dat gediek. Ik zal het even zien bij het Langste Dijfestival. Misschien kan ik nog wat meidman of zo. Maar ik moet eerst Ingrid op ziekje, want die heb ik al lang wijsleept. Dat is hartstikke leuk, maar ik had eigenlijk een team, want ik moet Ingrid op ziekje. Maar gauw even. Even snel. Ja, oh, dat is hartstikke leuk, jongen. Ik heb het nooit. Hey, vrouw, hoi, hè. Hoi. Daar best, natuurlijk. Ik giet met de kan in de ballenbak. Ja, Mike erbij? Oké, hartstikke idee. Ja, dit doe ik al hier van mijn dorp, hè. Dit weer de langste dij in het kwart. En dan gaan we nou naar Hanni in de kapperstoel. Zo, ja. Hi Nienke. Hoi, Ze staan je op stoel, hè? Maar dat is een stuk in de organisatie. Ja, dat klopt. Ja. Hoe is het al tot stand kwam? Nou ja, we zijn begonnen met een man als 4. En ja, goed, we kwamen er al heel snel achter dat een organisatie deel zetten zoals dit, dat gewoon net te dwan is met 4 man. Dus we moeten er echt meesten bij haar. Dus we gaan berichtjes in de woudklank zetten en op Twitter. En nou ja, ze hebben er een heleboel de mensen bij komen die ons hulpen om dit keer tot stand te brengen. Super. Ja. Echt, je had wel echt heel super die al hier al, hè? Ja, nou ja, we binnen zelf eigenlijk best wel grutskop. Ja. En ja, wat je hem hier al eerst joggen hier, wat nou live is, dat jij oerke, dat is net alles. Want we achter de schermen gewoon ik nog echt een hele protte mensen, namelijk de PR-commissie, die echt een hartstikke mooie website maken had voor ons. En ja, werd ik juist de behind the scene filmpjes een hele grote rol spelen. En ja, de bedroegen die het sponsoren. En ja, net als de collectorinners van u, want we hebben echt de meesten in de gediek gewoon die voor u collectorinnen. Oké. En ja, goed, dan wil ik even nog benadrukken dat waarom we dit dus doen. Dat doen het voor in het waar de gediek is omdat wij als doel het verfraaien van het centrum hier in de Gediek. Wij willen graag Gediek de uitstraling die te jetten hebben. Want dat is Gediek wel wurg, vind ik zelfs. Dat is toch wel echt geweldig, wat je dan doorgaat. Ja. Ja, je had er al heel wat over gezien zetten, denk ik, of net? Want iedereen die zit natuurlijk ook op televisie. Maar intussen moet er heel wat meer gebeuren natuurlijk. Ja, er moet heel wat meer gebeuren. We beginnen met al met de dijfilm te maken. Dus we beginnen met van nou ouders. Zien al mij en wij zijn middags hier om 1 uur weer op een set om alles klaar te zetten. En nou ja, dan de generale, de trorin en na elkaar natuurlijk nog even mij zitten. Prachtig. En dan jongens nog even weer de uitzending maken en dan de dag daarna ik alweer met elkaar terug evalueren. Dus we zijn eens haast meer
nou, maar elkaar hier op een set wezen dan dat we thuis ons gezin joggen. Ja, dat snap ik. Maar goed, het is maar een weekje, dus... Super. Ja. Ja, en wat hebben we al heel leuke dingen gedaan? Wat vond je het leukst? Ja, jee, wat vond ik... Ja, moeilijke vraag. Ik vond natuurlijk eens alles alles leuk. Ik vond Juffrouw Ruud met haar prachtige moesten. En ja, Kees de Bregenwipper, die heel mooi met zijn humor die zijn verhaal vertelde. En uw talent en de praatjesmakkers. Prachtig. Die al hier even mooi. En ik vind het I said yes, you look wonderful tonight. Ja, we hebben de zwemmers te binden. Hartstikke mooi. Applaus, ze binden. Nou, we zijn, daar hebben we de koppen. Ja, nu stappen. Ze binnen er. Jan, kom verder, jongen. Kom verder, Jan. Voorzichtig, brek in boten. Hoe is het? Hoe is het? Nou, zwieren hier wel. Ja. Ik heb het wetterhaast om me hollen. Ja, maar we gingen gelukkig de stroming hier wat mij de laatste dagen. Dus ik kon er wat flatter. Oh, dat scheelt wel, hè? Dan kan je wel hulp, denk ik. Ja, dat scheelt heel zeker, ja. Eerst stikje weer vrij regen, je wat kramp onderwijs. Maar de bananen hebben we hulpen, dus dat scheelt ik wel. Ja, wie in de wokken naar banaan? Ja, wie in de banaan, dus dat is al heel goed voor me, man. Mooi, mooi. Nou, hey, heb ik nog pech gehad onderwijs? Nee, we hebben hier in pech gehad. Per lidse blessuurtjes onderwijs gaan voor de lidskes met z'n kramp, maar dan lasten we weer in en dan... Dus daar gaan we steeds weer verder. Hey, en iedereen is er nog, of ben je me gewoon kwijtrekken? Nee, we zijn een huldiging gewoon kwijtrekken. Nee, nou, nee, is alles is mooi hier aan het eind, is bij me aan de kamer vinden ze. Dat is beide nou, Nou, ik vind een applaus geworden, hè, de zwemclubistes. Van harte. Ja. Nou, hartstikke mooi. Erg geweldig. Dankjewel, nou, Jan. Iedereen komt er uit. Nee, je mag wel een stukje om. Ja, je hebt heel zo veel zwemmen, maar je mag wel een stukje omzwemmen. Ja, je mag daar ook wel even eromheen en dan kom je maar hier uit. Dat ken ik. Ik wil je nog wel even een handje aan. Kom maar, wie kan ik rekken? Kan ik nog hier rekken? Hoppakee. Ja, kom maar even. Heerlijk. Ja, ik hou een handje. Kom maar bij. Nou, hek ik weer te vetten. Bedankt. Ja. Ik ben hartstikke trots op je. Ja, gefeliciteerd. Ja. Nogmaals applaus voor de zwemclubbers van de hele Turvenroute. De hele Turvenroute. Nou. Je leven al hier nog. Geweldig. Je bent al hier hartstikke slank worden van die hele zwem. Hartstikke mooi. Ja, gefeliciteerd. Oh ja, nou. Levensgevaarlijk. Kom er nog te water. Oh, kom er nog een keer aan. Hij alles die mij flippers of net? Oh nee, dat is gelukkig. Ik dacht al, dit is hartstikke nep, maar het is al je echt. Want wij zwingen, zwaaien, in licht en laaien, douche op een getiek. Oh, het jou dit, dat is is, dat maar wist, dat erbij bist. Ja, kom op. Elke fijn, pak de vaan en doe zit je droog de vaan. En wij douchen op een getiek. Dat weer hem.